Deze week was het in de Schouwburg weer tijd voor de try-out van het Rijland College. Zo'n 280 leerlingen betraden het podium en er waren 19 verschillende acts te zien. Er zijn natuurlijk kinderen hier met een verschillende rol, als publiek en als deelnemer. En er zijn ook leerlingen die achter de schermen heel hard meewerken aan het alles klaarzetten. Dus die staan helemaal goed in de startblokken. Daar hebben we gisteren voor gezorgd bij de generale repetities. Voor vandaag is de bedoeling dat iedereen helemaal een beetje on edge is om de optredens goed te doen. Down in the forest, we'll sing a chorus. I wanted everybody know. Hands held higher, we'll be on fire. Singing songs that nobody wrote. Ja, we beginnen altijd met artiesten of mensen uit te nodigen. Je mag je aanmelden. Vervolgens dan komen ze bij ons om te zeggen wat hun idee is. Dan kunnen we al wat tips geven. Vervolgens doen we audities. Bij de audities zien we wat de leerlingen bedacht hebben. En dan gaan we echt aan de fine-tuning beginnen. Ik heb gezongen, ja. Ik heb het opgedragen aan mijn vriend Luc. Ik heb het liedje Bryan Adams, Heaven, gezongen. Wij gaan naar de turnen. Ja, we gaan een grote act doen met VWO 6, ons eindexamenjaar. Allemaal verschillende kleine toneelstukjes. Dus ja, dat wordt superleuk. Ja. Dan is het cabaret, of wat moet ik me erbij voorstellen? Ja, het is met name toneel en cabaret, maar dan zit ook een stukje muziek in. Ja, van alles wat eigenlijk. Ja, eerst balk en dan hier de trampoline. We hadden eigenlijk het idee opgevat om weer eens met een aantal docenten, een aantal collega's mee te doen. Want het zijn niet alleen docenten. Dus we hadden zoiets van, we willen iets doen met alleen maar vrouwen. Dus we hebben alle vrouwen op school benaderd met de vraag of ze zin hadden om mee te doen. Hebben jullie lang geoefend? Ja, we hebben elke keer de dinsdagavond van 7:30 tot 9:30 hebben wij geturnd. En hebben wij een turnact in elkaar gezet. Nee, wij niet zo lang, nee. Nee, een week van tevoren zoiets. Een week van tevoren, jullie zijn er wel klaar voor? Ja, we hoeven niet zo heel veel uitgebreid te doen, dus ja, we zijn er wel klaar voor. Komt goed. Ik heb zangles gehad, maar nu niet meer. Ik zing gewoon voor de lol. Ik heb getwijfeld, want ik kan dus niet zingen. Dus ik heb gezegd, als ik niet hoef te zingen, dan wil ik graag meedoen. Dus ik sta lekker te playbacken. De artiesten hebben deze week meerdere uitvoeringen en sommige leerlingen moesten eerst hun podiumvrees overwinnen. Het allerbelangrijkste is gewoon begrip hebben waar die angsten vandaan komen. Kijk, allereerst is het natuurlijk ook spannend. Maar we zijn hier niet een talentenjacht. We zijn hier niet een plek om elkaar af te branden en te zeggen van het is gewoon, het slaat helemaal nergens op wat je doet. Het gaat erom dat je hier, de show heet ook try-out. Het gaat erom dat je fouten mag maken en dat je daarvan kunt leren. Is het spannend? Ja, het is zeker wel spannend. Vooral omdat je op de balk ook heel snel kan vallen en zo is het heel spannend. Nee. Ja, wij hoeven niet heel veel te zeggen, alleen maar een beetje het podium op te komen rennen. Dus. Maar ik denk wel dat er mensen zijn die het spannend vinden, ja. Dus, maar het komt wel goed, denk ik. Was je zenuwachtig? Ja, heel erg. Maar het ging goed, dus ja. Beetje. Een beetje denk ik wel. Nee, het ging eigenlijk op zich wel allemaal lekker. We hebben een aantal keren geoefend en de teamspirit is er en daarmee brengen we het. Het lukte niet, de taken voor vandaag.
kapot vanmorgen en wat last weer van mijn maag.